Klanten toegang geven tot hun eigen producten, dat kan natuurlijk ook. Je kan ze bijvoorbeeld mailboxen laten aanmaken, je kan ze out-of-office laten instellen of hun eigen hostingpakket laten beheren. Als partner doe je dit door onder instellingen gebruikers te selecteren. Wij maken een onderscheid tussen beheerders of gebruikers. Beheerders, dat zijn veelal jouw collega's die ook bij ons gekend zijn. Ze kunnen adminrechten krijgen. Gebruikers, dat zijn veelal externe contactpersonen, jouw klanten, die specifiek één of meerdere producten mogen beheren. We maken even een gebruiker aan. We kiezen tussen my.commel.com of my.webhosting.be. My.webhosting.be, dit is onze white-labeled omgeving. Hier is geen vermelding van Commel of van Commel logo's. Je kan ook kiezen voor een personal branding. Dit is een omgeving met jouw eigen logo en eigen URL. Wij kiezen even voor my.webhosting.be. Eens de gebruiker toegevoegd, kan je zijn rechten instellen. We kiezen voor rechten per account of productgroep en specifiëren wat hij net mag beheren. Bijvoorbeeld mailboxen op een aantal domeinnamen, een aantal hostingpakketten of eventueel DNS-beheer, databases of andere diensten. Zodra we terugkeren naar gebruikers, zijn de rechten opgeslaan en kan de klant aan de slag.